In Brummen vind je Nico Aaldering. Samen met zijn zoon Nick heeft hij een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. Ja, beste mensen, vandaag gaan we terug naar de jaren 70. De jaren 70, oliecrisis, mooie auto's, ondeugende auto's. Moet je nou eens kijken wat ik gevonden heb. De legendarische Capri RS 2600 en een BMW Turbo. Nou, dat waren elkaars concurrenten. Al die kerels van mijn leeftijd, die droomden vroeger in de jaren 70 van zo'n auto. Ik had vrienden en kennissen die hadden zo'n auto. Die zaten in de bouw. Ik was uitzondering, ik reed Engelse auto's. Maar hoe ouder ik word, hoe meer dat ik ze ben gaan waarderen. Dan denk ik, Capri was eigenlijk de auto voor het huisgezin. Vader met 2 kinderen, die wou een sportieve auto rijden. Meer dan 1 miljoen zijn ervan gemaakt van die dingen. Alleen, de 2600 RS, er zijn er maar 1000 van gemaakt. En waarom 1000? Die moest geproduceerd worden voor de homologatie om te kunnen racen. Dus gewoon een originele straatversie is puur zeldzaam. En er staat er ook nergens in te koop. Ja, en dan die BMW, die turbo. Nog gekker. Deze had 150 pk, die had 170 pk. Maar deze ding had 1 groot nadeel. De eerste straatauto met een turbo. Die turbo stond natuurlijk in de kinderschoenen. Als je niet genoeg rijervaring had, was het een gevaarlijke auto. Toen, jaren 70. En het probleem was ook, die dingen werden geproduceerd in de oliecrisis. Dus die verkoop zakte in. Deze een Capri 1300, dat werd nog wel geleverd, maar een RS was natuurlijk een dure jongen. Iets minder, maar daarom zijn ze ook zo zeldzaam. En dat ik ze nou allebei heb. En ik vind ze zo leuk. 2,6 liter. Dit is de beroemde Kugelfischer-injectie. Als hij goed is, en er werken geen domme monteurs aan die denken dat ze er verstand van hebben, en aan de verkeerde dingen lopen schroeven, gaat het leven lang mee. Gaat niet kapot. Je moet je voorstellen, dit is nooit gerestaureerd. Origineel. 40.000 kilometer. Maar je kunt zien aan de kleur van de leidingjes dat dit nooit gerestaureerd is. Weet je waarom dit is? Ik had turbo. Dat is een bewust spiegelbeeld. Kijk, als je dan in je auto zat en je gewoon een Volkswagentje en er kwam zo'n turbo achter je aan, dan schrok je aan de kant. Dan denk je, wauw, wat komt dat uit? Ik moet echt aan de kant. Ja, dat is echt zo echt iets voor mij zijn, want nu gaat niemand aan de kant op de snelweg. Iedereen blijft gewoon lekker 100 op de linkerbaan rijden. En toen, als je dat in je spiegel zag, dan zeg je, jezus, daar komt wat aan. Moet ik aan de kant. Ja, echt waar, daarvoor is het gemaakt. Kijk, weet je nou bijzonder aan deze auto is? Ik ken natuurlijk heel veel 6-cilinders, motoren, we hebben allemaal een geluid. Maar het lijkt allemaal een beetje op elkaar. Er is niet één auto die hetzelfde geluid heeft van 2600 Capri. Ik kan het niet uitleggen. Het was natuurlijk wel een bloedruige auto voor die tijd, hè. Als je zo'n auto had, dan was je wel de king. Kijk, het waren toen de tijd de concurrenten van elkaar. Die stonden in de showroom bij BMW en denk, zo'n Capri is ook wel een sexy auto. En je stond bij Ford en denk je, ja, zo'n BMW is ook wel apart. Kijk, die turbo die heeft een nadeel en een voordeel is dat het ook snel is, hè? Laat het duidelijk zijn. Maar het nadeel is dat hij in 1 keer erin komt. Wauw! Oké, nog even gas. Bah. Hoor je hem? Hij jankt ook zo lekker. Wat die Lancia Delta's ook doen met het schakelen. Ja, dit is wel een hele fijne auto. Ook wel iets van te zeggen. Het geluid van de Capri is mooi, maar de snelheid van de BMW. Mijn vrouw die zou zeggen, kan je ze betalen? Koop ze aan allebei. Soms ben je het even kwijt. Dan heb je te lang niet in zo'n auto gereden. En dan ben je het gewoon even kwijt. Want het zijn er toch woeste auto's in de jaren 70 eigenlijk. En dan rij je er weer mee. En dan ben ik weer helemaal blij.